Eigenlijk heb ik dat altijd wel gewild. Maar ja, dat groeit geleidelijk aan. Het is begonnen met een oude woning in Leeuwarden, daarna in Wirdum. Maar ik wilde graag een boerderij. En dan vooral vanwege de ruimte. Een grote schuur, dat leek me mooi. Nou ja, toen heb ik dit gekocht. Het was in vrij slechte staat. Maar dat is ook de enige manier waarop ik het mij natuurlijk kon veroorloven. Nou, en nu woon ik in december 8 jaar hier. Ik was al in onderhandeling over de boerderij en toen bekroop het me een beetje. Want ik word natuurlijk ook ouder. Het is fysiek zwaar, geestelijk ook. Je moet met een heleboel ongemak overweg kunnen. Dus toen ben ik inderdaad gaan fietsen naar Budapest. En toen ik terugkwam, toen dacht ik van nou, dit kan ik wel doen. Ik zit in het onderwijs, dus ja, je hebt 3 kwartier lang 25 tot 30 roepende kinderen om je heen. En 3 kwartier weer een andere groep met hetzelfde lawaai. Vind ik niet erg. Op mijn werk is het gewoon een onderdeel daarvan. Maar thuis wil ik het niet. Dan moet ik mijn rust hebben. Dus ik heb ook nauwelijks prikkels van buitenaf hier. Daarom heb ik geen televisie, ik heb geen computer, geen mobiel. Als ik ergens naartoe ga, ja, dan ben ik weg, dan ben ik niet thuis. En als iemand me belt en het is belangrijk, dan belt hij later nog wel een keer. Ik heb niet echt een hele duidelijke stijl. Ja, sommigen die noemen het misschien een opus-stijl. Het zijn verschillende stijlen door elkaar, maar het past wel bij elkaar. Ik heb wel het gevoel dat het een harmonieus geheel is geworden. Beneden in de keuken, daar was een hele grote kast gemaakt. Voornamelijk van hardboord en vuren. En die heb ik gesloopt. En daar vond ik nog een naam van de timmerman. En dat was gedaan in maart 1957. En toen dacht ik van, oh, wat grappig, dat is mijn geboortejaar. Maar het toeval wil dat het ook ongeveer 9 maanden voor mijn geboorte is. Dus op het moment dat die timmerman bezig was hier een kast te maken, waren mijn ouders bezig mij te maken. En geen van betrokken partijen wist dat ik later diezelfde kast zou afbreken. En zo is het gegaan.